gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ik zei die via de livestream met u verbonden ben. Een pad van u die had al een kuierke makken. Een mooi begin van deze dag. Joet is mens Ron, uw organist. Uw lector is Klaasien van der Veen. Uw vakganger is dominee Tietje Hipma. De collecte, de eerste is bestemd voor de diaconie en de tweede voor de kerk. Uw intoslied is lied 47, de versen 1 en 2. En we zongen dit als het kind steen. En dan wens ik u een zegen het eerst. Let dus nou stil worden en uw het keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat uw help is in de namen van de Eeuwige, die het hemel en ierde maken had, die het trouw bloot wordt in eeuwigheid en net loslid het werk van zijn handen. Genede maar je bewijzen en vrede van God uw hart, van de Heer Jezus Christus, in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Lieve mensen, fijn dat we hier bij elkaar wezen kunnen op deze hemelvaartsdag. De ouderen 2 jaar koer dat net, omdat we toen met de corona de kerken dicht werden en nu zijn we weer bij elkaar. En we hebben elkaar heel wat moeten bij de plaats van de familie Hoekstra. En ik denk van nou, als we ooit nog eens een soort boetensjerken hebben willen of zo, dan kan dat mooi daar wezen. Dan hebben we mooi heel wat tussen de gemeenten. Supermooi. Prachtig. Ja, en de oorroene peer hier, omdat we toen geen sjerken hebben kunnen, toen heb ik in de Nijsbrieven en zo wel eens wat geschreven over de Pinksternoveen. En noveen is 9 dagen. En van ouds is de Pinksternoveen de 9 dagen tussen
Hemelvaartsdag en Pinkster, dat de kerkenmeester oproept om te bidden. Zat de Heer zelfs, ik zie leerlingen zijn hier van, ga naar Jeruzalem en bid en wacht je op de kracht die je ontvangen zullen, de kracht van de Geest. Ik heb een briefje maken met nog een gebeden van die Pinksternoveen. Er ligt een stapeltje achter de kerk, die kan je als een mooi nemen. En die gebeden binnen bij de vruchten van de Geest. Wat staat in Galaten 2 is het net zo, 4, Galaten 4. De vrucht van de Geest is liefde, vreugde en vrede, geduld, vriendelijkheid en goedheid, geloof, zachtmoedigheid en zelfbeheersing. En ik wil nou met je aan het begin van deze tekst bidden het gebed bij de goedheid. Heilige Geest, gij geest van goedheid, ons geschonken. Gij verandert ons tot een nieuwe schepping. Geef dat het goede in ons tot bloei mag komen. Dat al wat dat remt mag oplossen in Gods licht. Geef dat wij zo'n samen zijn met elkaar mogen hebben, dat we het goede in elkaar laten ontkiemen. Bevrijd ons hart van slechte gewoonten, van allerlei neigingen die het goede in de weg staan. Heilige Geest, geef ons een warm en doorgoed hart. Ja, schenk ons de gave van Gods goedheid, tot in lengte van dagen. Amen. En wij willen nu een lied zongen, gezang 680, vers 1, 3 en 4. Wij jaren als naar het laatste stukje uit het Lucas-evangelie. Het is nog de Peerskedag, maar daar verschijnt de Heer en hij wordt ook in de hemel opgenomen.
En vooraf vind ik het mooi om even te vertellen. Vorige week toen had ik een lezing, zo over die tijd, die Peerske-tijd. En daar waren verteld over de verhalen van de verschijningen van de opstiende Heer. Dat hij eigenlijk alle jaar een aantal dezelfde kenmerken heeft. Het eerste is dat de Heer verschijnt altijd ons zijn vreunen. Dus het binnen vreunen van Jezus werd heel verschijnt. En ik dacht letter, er is eigenlijk één uitzondering en dat is Paulus. Die zelfs een opsomming maakt van de Heer is verschijnt en die en die. En als laatste aan mij onweerdige. Maar Jezus verschijnt ons in vreunen, net op Pilatus of Herodes, maar aan de leerling. Het tweede is dat de mensen hem eerst net herkennen, dat haar de eigen iepene worden matten. Het derde is dat de mensen op een deerpunt binnen en zeggen van, nou weten we het niet meer. Hoe het verder gaat, nou weten we het niet meer. En dat de Heer zelfs mensen oor dat derde punt heen helpt. Het vierde punt is dat in die verhalen de vreugde losbrengt. Het binnen verhalen van vreugde. En het laatste punt is dat mensen erop uitgestuurd worden. Het binnen verhalen maar een zending. We beginnen er nou naar luisteren. Lucas 24. Hoor dan nu het woord van de Heer uit het evangelie van Lucas, hoofdstuk 24, de versen 36 tot en met 43, 50. Terwijl ze nog aan het vertellen waren, kwam Jezus zelf in hun midden staan en zei: Vrede zij met jullie. Verbijsterd en door angst overmand, meenden ze een geestesverschijning te zien. Maar hij zei tegen hen: Waarom zijn jullie zo ontzet? En waarom zijn jullie ten prooi aan twijfel? Kijk naar mijn handen en voeten, ik ben het zelf. Raak me aan en kijk goed, want een geest heeft geen vlees en beenderen, zoals jullie zien dat ik heb. Daarna toonde hij hun zijn handen en voeten. Omdat ze het van vreugde nog niet konden geloven en stom verbaasd waren, vroeg hij hun: Hebben jullie hier iets te eten? Ze gaven hem een stuk geroosterde vis. Hij nam het aan en at het voor hun ogen op. Hij zei tegen hen: Toen ik nog bij jullie was, heb ik tegen jullie gezegd dat alles wat in de wet van Mozes, bij de profeten en in de psalmen over mij geschreven staat, in vervulling moest gaan. Daarop maakte hij hun verstand ontvankelijk voor het begrijpen van de schriften. Hij zei tegen hen: Er staat geschreven dat de Messias zal lijden en sterven, maar dat hij op de derde dag zal opstaan uit de dood. En dat in zijn naam alle volken opgeroepen zullen worden om tot inkeer te komen, opdat hun zonden worden vergeven. Jullie zullen hiervan getuigenis afleggen, te beginnen in Jeruzalem. Ik zal ervoor zorgen dat de belofte van mijn Vader aan jullie wordt ingelost. Blijf in de stad, tot jullie met kracht uit de hemel zijn bekleed. Hij nam hen mee de stad uit, tot bij Betanië. Daar hief hij zijn handen op en zegende hen. Terwijl hij hen zegende, ging hij van hen heen en werd opgenomen in de hemel. Ze brachten hem hulde en keerden in grote vreugde terug naar Jeruzalem, waar ze voortdurend in de tempel waren en God loofden. We zingen lied 664, de versen 1 tot en met 5.
Broeders en zusters, gemeente van uw Heer Jezus Christus. Het is de Peerskedag en Jezus komt midden tussen zijn leerlingen. In het Johannesevangelie wordt het op dat moment Peerske en Pinkster op één dag. Dat Jezus toch de dichte dwarren bij zijn leerlingen komt die daar bang binnen, die de door op slot dienen hebben. Dat hij ze vrede weest, krijgen ze hier. En dat Jezus dan op hun blaast, de Heilige Geest op hun blaast, zei ontvang de Heilige Geest. Peerske en Pinkster op één dag in het Johannesevangelie. Maar wat we hier lezen, is dat Peerske en Hemelvaart op één dag binnen. Wat ze begint te lezen, terwijl ze nog aan het vertellen waren, dat binnen de Emmausgangers op de joen van de Peerskedag, die Jezus moord te hebben en dan gauw waarom je naar Jeruzalem om die ervaring te delen met de leerlingen. Dus het is de joen van de Peerskedag. Dat Jezus daar binnenkomt. En dat hij letterlijk maar ze naar boetentag gaat. En dan in de hemel opgenomen wordt. Het wonderlijke is, dit staat in het evangelie naar Lucas. En het boek Handelingen, waarvan men zei dat ik toch Lucas kreun is. Dat vertelt ik het verhaal van Hemelvaart. Maar daarin zei Lucas dat er nog 40 dagen binnen dat de Heer verschijnde aan zijn leerlingen. Dus op een of andere manier binnen daar 40 dagen tussen komen. Kijk, als die 40 dagen van Peerske, die wij betinken. 40 in de Bijbel is natuurlijk zo'n getal van betinking, van wachtzien en van de woestijn, dat er nieuwe dingen gebeuren. En zo kunnen we zeggen dat die tijd tussen Peerske en Hemelvaart aan ons jong wordt, om Peerske in ons deel komen te laten. Om te leren dat Jezus op een nieuwe manier onder ons aanwezig is. En dat we dat ontvangen kunnen, dat nieuwe leven. Zaten leerlingen daar binnen en het net begrijpen, het van vreugde net begrijpen kunnen. Ze vielen, ze zorgen dat de Heer bij hen is, maar ze snappen het net. En dat Jezus zei van, jou mij iets te eten en zorg mijn handen en mijn voeten. Ik ben het werkelijk. Jezus is op een nieuwe manier bij zijn leerlingen. Ik heb vorige week in diezelfde lezing dat ik stelde door die kenmerken van die verschijningsverhalen. Dat er zei waarvan, de opstanding van Jezus is net een reanimatie, dat er weer rondgaat in het leven, dat we mensen reanimeren kunnen. Maar een transformatie, dat Jezus op een nieuwe manier aanwezig is. En wij mogen delen in dat nieuwe leven met de Heer. Ik denk dat dat de bezetting is van dat wedergeboren, wat Jezus met Nicodemus praat. Dat wij als nieuwe mensen leven met de Heer. Zo wordt dus die tijd jong tussen Peerske en Hemelvaart om dat te ontvangen. En dan is er die tijd tussen Hemelvaart en Pinkster. Dat we roepen worden om te wachten en te bidden om de kracht van de Geest die beloofd is. En zo mogen wij nou, Jood, dat betekent dat Jezus in de hemel opname is en dat wij nou de tijd ingaan om in te keren en te wachten op de Geest. En toen ik van de week dwan weer maar de voorbereiding van deze dienst, toen kwam ik een gedichtje van Dietrich Bonhoeffer. Je vindt het achter op de liturgie, tenminste dat je er een boekje van fout hebben. Stadia op weg naar de vrijheid.
Dit gedicht waar in verband bracht mijn hemelvaart. En ik vind het eigenlijk heel mooi dat er een nieuwe vrijheid komt in dat nieuwe leven van en bij Jezus. En Dietrich Bonhoeffer, die in de gevangenis zit, ook toen hij dit schreeuwen had, omdat hij zijn Hitler verzetten hier, en die dus werkelijk bang wezen moest dat hij de deur in je zoer en hij is ik vermoorden. Hij schreeuwt dit gedicht, Stadia op weg naar de vrijheid. En dat is dan net van 1, 2, 3, 4 stappen en dan ben we er, maar het binnen elementen van hoe wij groeien kunnen in die vrijheid die Jezus dus Jan wil in dat nieuwe leven. En ik wil die vier kanten van die vrijheid, die wil ik graag maar helemaal lezen en daar een moment bij stilstaan. Het eerste, wat Bonhoeffer spreekt, is tucht. En dan moeten we net denken van dit mag en dat mag net, maar tucht is eigenlijk van dat wij ons aandacht richten. Tucht. Ga je op weg om de vrijheid te zoeken, leer dan vooral zinnelijkheid en roerselen van de ziel te beheersen. Zodat je begeerte niet nu eens hierheen en dan weer daarheen beent, maar houd je geest en je lichaam helemaal onder controle, dus vol aandacht, kuis. En laat hen gehoorzaam zoeken naar hun bestemming. Niemand ervaart het mysterie der vrijheid behalve door tucht. En er is natuurlijk zoveel in ons leven en in ons bestaan dat dus alle kanten op loeken wil. Van we kunnen dit, wan en dat en op reis en een mooi huis en van alles en om vooruit te komen. Zodat je begeerte niet nu eens hierheen en dan weer daarheen beent. Zodat we alle kanten oplutsen. Maar dat wij dus aandacht richten op uw bestemming om bijen van God te wezen. En dat brengt dus in een nieuwe vrijheid. Dat wij overal wat we binnen leven maar als bijen van God. Die tucht, die aandacht. Leef je als vrije bijen van God. En dan het tweede element, de daad. Niet zomaar wat, maar het goede wagen en doen. Niet blijven zweven tussen mogelijkheden, wees moedig. Maak handel en wandel concreet. Vrijheid woont niet in de vlucht der gedachten, alleen in de daad. Laat angst en aarzeling los, ga naar buiten. Waar de storm woedt van de tijden. Slechts gedragen door Gods gebod en je geloof. Dan zal de vrijheid je geest juichend ontvangen. We kennen in die twijfelblauw, van ja nou zus of sa en misschien is het wel zus en we denken erover en er gebeurt niks. En Dietrich Bonhoeffer noemt het zet die stap. In geloof, in vertrouwen op de Heer. Dat wij naar boeten ageren, dat wij daar aanwezig zijn als bijen van God. En dat wij handelen als bijen van God. Dat wij Gods genade in ons dieren schenken. En dan eindigt hij, dan zal de vrijheid je geest juichend ontvangen. Als wij samen boeten gaan als bijen van God en doggen als bijen van God, dan zullen we die vreugde, die vrijheid us te meten komen. De daad. Het derde element van die vrijheid van de bijen van God is het lijden.
vreemde metamorfose. Je sterke, werkzame handen worden gebonden. Dat heeft dus Dietrich Bonhoeffer van de lijve ervaren daar in de gevangenis. Eenzaam en machteloos zie je toe hoe er aan jouw daden een einde komt. Je zucht maar eens diep. Legt de zaak waarom het gaat stil en getroost in sterkere handen. Vrede heb je ermee. Je proefde voor even de smaak van de vrijheid die je teruggaf aan God, die haar groots zal volbrengen. Dit gaat een stap dieper als die vorige. Ga naar boeten en handel je als bijen van God. Hierin brengt het besef terug dat wij dat net uit onszelf kennen. En dat wij machteloos komen te staan. Maar dat wij ons hele dwang en litten, ons hele bestaan in de handen van God lezen maaien. En dat God zelfs ons die vrijheid jassen. En dat er van nodig is dat wij alles in onszelf loslitten maken. Je proeft voor even de smaak van de vrijheid die je teruggaat aan God, die haar groots zal volbrengen. Zijn mooie vertrouwen, hoe het is waar je kent, dat God ons in die vrijheid brengen zal. En zo kunnen wij, maar triest toch alle moeilijkheden hinnegaan, zat Dietrich Bonhoeffer gaan is. En het laatste element is de deer. Als dat we lezen zullen, is die deer net als de poorten naar het leven. Kom snel, grootste feest op weg naar de eeuwige vrijheid. Dood, doe die zware ketenen af, slecht de muren van ons vergankelijk lichaam en onze verduisterde ziel. Eindelijk zullen we mogen aanschouwen wat ons hier niet gegund wordt te zien. Vrijheid, langdurig zochten we je in tucht, in daad, in lijden. Stervend herkennen we jou in het aangezicht van God. En dat is de waai die Jezus gekomen is op waai naar de vrijheid van Peersken. Toch de deer hinnen. De deer die in dat licht net oors is als de poorten naar het nieuwe leven, naar het feest van Gods vrijheid. Toen ik hier met wandelen weer, toen moest ik denken aan 1 Korinthe 5, waarin de apostel Paulus zei, als wij ons leven in Christus alleen nog richten op het leven hier, dan binnen wij de beklagenswaardigste mensen die je maar bedenken kunnen. Maar Jezus is opstaan uit de deur, een nieuw leven. En in dat nieuwe leven worden wij ik roepen. Dat is het feest van ons vertrouwen. En zo mogen wij ik de vrijheid te meer te gaan, dat wij al dat vergonkelijke uit ons leven, dat we dat uiteindelijk een loslitten maken. En dat wij ons vasthouden maken om dat onvergonkelijke van Gods liefde, Gods licht en Gods trouw. En dat zal het uithouden. Zo mogen wij gaan als Peerskenmeesken. Maar dat ondachtige leven, die tucht om ons op Christus te richten. Maar ons dieren naar boeten te gaan en leven als vrije bijen van God.
maar het lijden. Dat wij treest vinden toch alle moeilijkheden hinnen. Dat wij vertrouwen maar dat God zelfs ons die vrijheid binnendragen zal. En maar het besef dat de Deer alles wat oorbrutsen wordt in ons bestaan net oors is als de poorten naar het nieuwe leven. Het onvergankelijke, vreugdevolle leven van Gods vrijheid. En daar mogen we nou al van proeven. En wij bidden om Gods heilige geest die dus daarvan vol maakt van de verwachting van dat onvergankelijke, vrije, vreugdevolle leven. Amen. Ik word nou maar Jim bij de gebeden het gebed om vreugde bidden uit de Pinksternovember. Het gebed om vreugde. Daarna hebben we een stilte waarin we alles bij de Heer brengen kunnen wat wij persoonlijk willen. En ik luister naar de Heer. En daarna bidden we maar kort onze Vader. Dit is bidden.
Heilige Geest, gij geest van vreugde ons geschonken. Gij verandert ons tot een nieuwe schepping. Bevrijd ons van negatieve gedachten. Van die gevoelens die ons enkel in verwarring brengen. Van elk donker en doodlopend denken. Van iedere vorm van wanhoop. Van elke neiging tot dwaasheid. Heilige Geest, geef ons licht en warmte. Schenk ons de gave van de ware vreugde, leven in de Heer tot in lengte vandaan. Let us nou maar voor de wudden bidden dit Jezus us doen het. Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, zo ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Dan is het nou tijd voor de collecte en daarna zongen wij ons eindlied. Betrouw maar stil dien wegen, betrouw dien stil verdriet. On hem die het van hem hegen, hoe het eerde en hemel leert.
Gemeente, fantastisch dat we hier zo van de morgen bij elkaar wezen konden. En ik verboen met de meesten thuis die het mij vieren. Snij, dan hebben we elk bij ons eigen tjest, maar bij Pinksteren hopen we elkaar weer te mooi zijn om 10 uur op de ijsbaan in Hitsem. Dat het waar mooi werkje wel en er is wel ergens onder dak. Maar dat merken wij even zelf. De ijsbaan in Hitsem. En dan mag je gaan. Maar de zegen, maar de goede woorden van God. Om ik daar zegen te wezen. De genade van uw Heer Jezus Christus. En de liefde van God. En de meerskip van de Heilige Geest. Wees mij hem alle jaar.